Goed nijs dus op de saneemde Wetterdai op de Frieske ambassade dat het weer gezellig druk wie. En een mooie promotie van de Frieske wettertechnologie. Het gaat hier eigenlijk meer om dat de randvoorwaarden voor ons om te groeien in de toekomst, dat die goed lijn worden. En dat er dus ook het besef is in Den Haag dat als het om wettertechnologie gaat, dat je daar wel aan jou het moeten. Maar de Fisk migratierivier wie doch het beste nijs. Zo sjucht het er dan uit. Skiereilandjes en een teruggong voor de visken. De visk staan zou er stikken beter van worden. Want die is doet iets bot ontaasten. Toen de oorste die destijds online is, die gaat dwars terug al je gronden hebben die voor natuur, voor de visken vreselijk belangrijk zijn. Dus als ik een hele route van visken afsnijd en dat had een gigantische invloed gewoon. Ik ga wel eens zijn, als nou een oorste die online worden zou, dan zou het net zo online worden, want dat zouden we qua eerste net iets terugkrijgen. Als je dit zou zeggen, dan verhoort het er heel wat. 6 kilometer rivier. Maar nog wel heel wat gebeuren voordat het zo vier is. Het is zeg maar, vooral de Waardzeekant, maar je hebt ook nog een invloedsgebied. Dat is een zwierbeschermd gebied. En in feite is het zo zwierbeschermd dat je na je natuur eigenlijk net bouwen kan, omdat het consequenties heeft voor de bestaande natuur en de bestaande waarden. En dat betekent dat we procedureel hebben best nog wel een eind te gaan. Als het teruggaat, kost het project €70 miljoen.